suggests genetic mutation is at hand. Yep, instead of calculated intricate symmetrical patterns like usual, the spider was discovered in Chernobyl had very unusual. Voilà. Ja. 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 Zo ver is maar even goed. Daar gaan we naar de zon. Je gaat eens een keer loot wisselen. Ze kan ver om te gaan. Ik heb 3 goed dat ik moet scannen. Akkoord gaan. Come on, join the fucking club. Before the chest. Ja. Even bij invullen. Waar? Goed, dan is het nog leuk. Er zijn 2 bij mij. En Twinfire, auto shotgun en auto shotgun. Wat is de pampendamp? Ja, ik is al vol. Daarachter was nog van die shit weer als het is. Ja, maar ik is 90. 90. Dat is voor kapot nooit uitzien. Dat snap je maar. Ik eet een launchpad. Ik zit er meer, dat is kan fuck off. Maar uit ik kies veel land dat ik kan gaan. Dit was een plakje zo. Ik weet, ik wil dan gewoon Miro, wat is het met die pump-and-dump shotgun? ja, ik weet niet. Ja. Ik moet zeker wat te doen, zoals ja, je moet 3 lamma's krijgen. want ik mag. Deze niet, ik zal wel komen. Ja, ik heb blauwe. Of de mask, niet voor de mask, makers hideout. Wat is hier een Lama. lama? Ja, ik moet nog 7 items vrouw. Ik het ja. Kom mee. Nou, Gooi hem, papi, gooi hem. dat is klaar. Dit is een launchpad. Wat denk je? Kom ik wachten, joh. Ik heb toch gegooid.
Okay. Dat moet vaker helpen. Nee. Je moet iets met de mask doen. Stuur een copy of the mask making book from the mask maker's hideout. Where's the underground black moss? So, ja man, dat zou je plek persoonlijk voor een vast los zien. Ik denk dat, ja, niet wees. Moet je maar wees. Als ik aan de Daar grond... een kans. Wees daar een kans. Wat fuck ben ik? Ik speel me daar kans. Ja, ik eet en mag grijzen. En stil ik je shotgun. Ik smijt plasma dan voor. Vandaag. Daar is het niet af. Oh, is er zomaar wol. Net vol goud. Ja. Als je onder hoe kom ik weer daarheen? Ik ga nou op, ik mag wel geen bot op maar voor XP. Ek is vol goud. Dit is so spaar goud die bij mij. So. Zomaar wil die doen ook krijgen. Dat is groot om grond. Ja. Rond die plek, en ik weet waarom. Ik weet als bepaald om met me gaan. Jij zijn weer sokken, hoe weet je nou weer? Wacht, ik ga op pas op Nee dan. hoor. Je moet iewers so gat wees. Ik weet nie waar het nie, maar is hier so iemand skiet op ons. Ah, Dat weet je, ik zit hier sokken gat. ek weet waar sy weet nie, maar... O, daar is hy. Headshot! Hy is dood. De gouden pistol. Ik snap er aan. Oké, help me die ding soek alsjeblieft. Ja, ik ga je eigen finish. Ja, jij gaat naar onderen. Ik wil gekrijgen. Ja, ik wil niet zeggen. Ik denk je was bij je huis in. Het zink is al klaar. Dr. Midas, about the 0 point. Dus het is misschien weer 5. En dat is mijn karren. En ik heb ook een launchpad zo. Kom maar zo. Was munies. Ja, ik het 6. Oké. Morgen is het niet, gekans. Excuse? Morgen is het. Is het boe? Je staat ook vast. Oké. Is het goud? Je is karren buiten hier zo. Ga gaan halen. Waarom? Ik ga een beetje ook. Sorry. Nee, joh, ik ben niet zo kan staan. Ik ben naar de ja, goed 13. Waar is er? Bij je. De pistol. Ik wil het zo hard was. Ik kan even 13 met de plasma kunnen. Door die muur ook nog. Dus ik heb een boxje voor. Ja, ik heb het gezien, ik weet niet wat het is. Dan kijk ik zo lekker, maar... Shit, dus kan je mooi deze drang aan krijgen, flip. Ze kan niet, want het is kort goed. Oh, ga ik kan eens die ding wegmaken, recht op. Ja, kan. Wacht, hoe kan je? Ja. Drangan, wat zie je?
Drumgun. Check je drumgun. Ja, alsjeblieft. Dankie. Ek het die launchpad ook nog op my. Ek maak net gou oop. Wag 'n bietjie. Sop. Die wil kak van daai kort uit. Is 'n mens met 'n kar. Ek kom mense met 'n kar. Ja, so right, ek druk hom. Wag, ag net hier so stil. Hy loop net sag. Ja, ek sit hier so onder in die tunnel. Also die trap is net bo my. Maar as die trappe gebreek. Ja, dit is my kar gestil. Ek so raai dat die kar gestil van ons. Ja, dit kar gestil van ons. Maar hulle is so steeds hier bo, ek kan hulle hoor. Ek sê alles hier bo. Hey, snap ek wel. Ja. Ek het net 'n snappistool. Maar gou een. Kom ons kyk waar jy fokus. Hier bo op die berg. Kyk hoe lekker kruip hulle. Ja, gedag. Ja, dis wel 'n weerstand. Ja, verstaan my ding my hart. Ja, ek het die 190. Een het ek voor nou. Ja, een van hulle op die berg het ek vir 100. Sien jy ons skiet op my? Nee, daar's 2 daar, dis is 'n chommy. Daar's 2 daar op die berg. Brak 410. Weet jy kar, kom ons doen die kar ry ons. Daar's dit een. Kom. Ja, my game maak vas. Sorry maar. My game maak vas. Kom klim in die kar dat ons kan ry. Ek kan nie. Die game. Waar is jy? My game maak vas. Kun je nog steeds drukken? My game maak vas.